De wereld staat voor grote uitdagingen op het gebied van klimaat, energie, water. Dat geldt ook voor de golfsport. Golf is weliswaar een hele duurzame sport, we zijn koploper, maar qua baanonderhoud zijn we nog niet een 100% schone sport. Daar moeten we wel uitkomen. Daar willen we ook wel uitkomen, wat mij betreft, omdat we een gezonde en leefbare wereld willen achterlaten voor onze kinderen en natuurlijk ook voor onszelf. Als je mij vraagt waarom ik geloof dat we moeten inzetten op duurzaamheid, dan is het antwoord heel simpel. Niet omdat het moet, maar omdat we het willen. Duurzaamheid biedt namelijk nog een hele goede reden om daarop in te zetten. Zakelijke kansen en maatschappelijke kansen. Duurzaam beheer, het verantwoord omgaan met de golfbaan, is goed voor bodem, planten en dieren. Maar ook voor de kwaliteit van de golfsport. Er is op golfbanen veel ruimte voor natuurontwikkeling. En op die manier kunnen we als sport bijdragen aan een van de grootste mondiale problemen, namelijk het afnemen van de biodiversiteit. Daarnaast is duurzaam ondernemen met oog voor mens en maatschappij de sleutel tot financiële gezondheid. Duurzaam golfbeheer en management leidt tot financiële zelfredzaamheid, tot betere relatie met stakeholders, tot een beter imago, maar ook tot kostenbesparingen. Op die manier draagt duurzaam ondernemen bij tot het langetermijn succes van de golfbaan. Duurzaamheid is dus de weg naar een robuuste sport met goede en gezonde golfbanen. Want een van de belangrijkste kansen die duurzaam baanbeheer biedt, is een kwaliteitsverbetering. Sommigen vrezen dat duurzaam baanbeheer leidt tot een lagere kwaliteit, maar het omgekeerde is het geval. Golfbanen zullen in de toekomst wel anders ogen, gevarieerder, meer met de seizoenen mee. En ze zullen anders spelen. Steviger, droger. Wat we daarvoor terugkrijgen is goud waard. Een constante speelkwaliteit door het jaar heen en een schone sport. De stip aan de horizon is duidelijk. De uitdaging is de weg ernaartoe, de overgangsperiode. We gebruiken nu bij uitzondering nog middelen die verboden zullen worden. We moeten daarvan afkicken. We moeten anders gaan handelen en denken. Voorkomen in plaats van bestrijden. Innoveren. Sommige banen zijn daar al heel ver mee en andere nog niet. Voor hen dringt de tijd. Maar ik ben ervan overtuigd dat als we met elkaar de duurzaamheid omhelzen, de kansen zien en de kansen benutten, we hier een succes van maken.